weet niet of ik genoeg kan... Sorry. Ja, dat is een beunhaas. Ja, maar... Hoezo, wat is je beunhaas? Ik kan even eronder gaan liggen nu. Ja, doe maar- wel. Ja, ik heb hem. Ik heb hier wel een rennen move. Bob's auto blijft Ik zitten. heb hier een move. Kijk, als jij straks aanrijdt met jouw auto, dan hoor je nog zo... Wat een random zooi die over de grond rolt. Hé, die zocht ik al 2 maanden. Genius. Daarom is het beton. Dat was een duim. Ik heb het niet weg. Hij moet wel de gas, hoor. Ga jij hem omhoog? Pak geen tyfus. Ik denk eerst nee. Ja, laat hem pakken mogelijk, hè? Ja. Dat is Bob zo meteen. Nee, ik ga sowieso niet weer met deze auto. Nee. Ja? Zit niet? Zo? Hij lijkt ook best wel gecentreerd te zitten. Ziet er best netjes uit inderdaad van 4. Ja, hij zit. Hij zit. Hey. Ja, dat bakt ook. Oh ja, ik vergeet soms dat Bob haar heeft. Nee, bak nog niet.
Bijna. Ja, heel vieze lucht. Jezus.